Geniet van het kleine. Enjoy the little things. Er brandt leegte dus. Goedemorgen, middag. Hoi. Hi. Niet schrikken. Nee, ik schrik niet. Nee, omdat er een... Oh. Wat een knusse plek. Ja, dankjewel. Ziet geen Sjoeke. Ja. Ja, ik heet Nelly, maar dus bedankt voor je tjoeken. Oké. Nelly, wie kwamen hier net door de... werd ze woord van is? Toevallig? Nee. Nee? Nee. Kijk ze wel eens naar Alain? Ja. Programma Onderweg? Ja. En we reden hier door de straat. Oké. En ik zeg net ook tegen de mensen toes, op zondag riezendag ga je ze op zoek nog het kleur. Ja. En dan reis je door de straat. De komst bij het House of Colors voorbij. Ja, we kosten niet doorrijden. Ik dacht, ik wil eens binnenkijken van wat is het? Ja. En dan bleek dit een broedplaats te zien voor allerlei mensen die iets doen op het gebied van kunst, cultuur. Er zit een modellenbureau. Ja. Jammer genoeg is er niemand toes. Nee, dat kan. Die zal wel ergens onderweg zijn, denk ik. Ja, net zoals Weduk. Ja. En wat duist ik? Ik geef naailes. En ik ben nu toevallig wat kraamcadeautjes aan het maken. En ik maak leren boekomslagen. En dadelijk om 12 uur komen mijn leerlingen weer. En, voor de naailes? Ja, ik doe dat 2 dagen in de week, de maandag en de dinsdag. Morgen, middag, avond. En vanavond heb ik er 5, dan is het echt volle bak. Wat leuk! Ja. Ik heb dat 15 jaar thuis gedaan, ben er 10 jaar geleden mee gestopt. En ben nu sinds 22 oktober ben ik weer bezig. En waarom duist je het niet meer toes? Omdat ik geen plaats heb. Mijn man heeft, nou ja, het was een slaapkamer thuis. En dat was toen ideaal met de kinderen die klein waren. En nu heb ik zoiets van, dit is veel leuker. Op een slaapkamer? Dat was op een slaapkamer gewoon, ja. En de man heeft geen zin meer om nog langer op de bank te slopen in de woonkamer? Nee, hij heeft ook zijn eigen kantoor. Dus dat is voor hem is dat nou kantoorruimte geworden. Oké. Ja, dus zodoende dat ik op zoek ben gegaan naar wat anders. Heeft het naaien altijd Ja, ik ben coupeuse, dus ik heb wel de opleiding ervoor gedaan en altijd creatief bezig geweest. En Julke staat voor creatief en voor kleurrijk. Vandaar dat ik hier een tip gekregen heb van ga daar eens kijken. En ja, dat had ze moeten zijn. Julke, creatief, kleurrijk, in het House of Colors. Ja. Dus... Hé, maar we mogen geen reclame maken, dus de naam maar niet meer nemen. Nee, oké. Maar die heeft het bijvoorbeeld niet van die moeder geleerd, vroeger. Jawel. Ja? Mijn moeder die heeft een trapnaaimachine gehad en die heeft in haar leven heel veel kilometers getrapt. Die heeft alle kleding, we waren met 6 kinderen thuis, alle kleding gemaakt vroeger. Die trapnaaimachines die ze nog wel eens bij mensen toestonden als decoratief stuk en zo, maar dat was dan met zo'n grote pedaal. Ja, en dan moest je en dan moest het nog goed gaan, maar deed je dat dus niet gelijk. Dan liep hij achteruit en dan draaide en dan knapte de draad en dan was het einde verhaal, kon je opnieuw beginnen. En mijn moeder die had dat net naast haar bed staan, die zat half op het bed, half op een krukje en die heeft heel veel genaaid. Die kon bij wijze van spreken, 's morgens als ze wakker werd meteen... Ja, met 6 kinderen was het ook wel nodig, hè? Nou ja, want kleding is natuurlijk duur. Ja. En als het 6 kinderen is, dan is het handig om zelf wat te kennen. Ja. Vond ze dat niet vervelend om in zelfgemaakte kleding rond te lopen? Nee, helemaal niet. En we waren toevallig nog met 4 meiden, 2 ouderen, 2 jongeren, dus die hadden ook nog hetzelfde aan, hè? Dat was vroeger. Dat je allebei hetzelfde bloemetjesjurk aan had of zo, en dat was gewoon leuk. En ik heb dat nooit als storend ervaren, helemaal niet, nee. Nee, sterker nog, daar had ze iets wat anderen niet hadden. Ja. En wat vonden andere kinderen in de klas ervan? Nee, dat was vroeger niet zo. Dat is niet zoals tegenwoordig, denk ik. Hoe grappig is het dan dat er nog steeds naailes gegeven wordt? Wat die leerlingen, hè? Ja. Wat voor leeftijdscategorieën moet ik dat zeggen? De jongste is 27 en de oudste die is 60 geworden. Want dat vond ze toch helemaal niet leuk. Die is 60. En die is vond ze niet leuk om 60 te worden? Ja, vond ze niet leuk om 60 te worden. Ja. De hel zit niet tegen, hè? Nee. Zien dat 10 kinderen? Ja, dat zijn mijn kinderen. En de middelste is heel grappig, want eigenlijk zou zij Julke geheten hebben.
Maar mijn man is in het onderwijs en die had een kind in de klas, die heette Julke. En toen dachten we, ja, kun je niet doen. Dus, maar de naam Julke is dan wel heel speciaal gebleven. Dus, hoe heet ze nu? Marloes. Marloes? Ja. Marloes in het midden en dan de andere dochter het? Die heet Janneke. Janneke. En mijn zoon heet Koen. Koen. Ja, maar die foto is van 2008, dus ze zien er op dit moment een beetje anders uit. Ja, 10 jaar later. Ja, 10 jaar later. Wie oud zien ze nou? De linkse Janneke die wordt volgende week 32. Mijn middelste dochter, ja, die is overleden, die is 28 geworden. En mijn zoon die wordt dit jaar 28. Marloes is er niet meer? Nee. Wat is er gebeurd? Die is 1,5 jaar geleden overleden. Ja, en daarom dat de naam Julke natuurlijk ook heel speciaal is. Nou, snap ik het. Julke is een soort van roeie draad geworden. Ja, was vroeger bij mijn kinderkleding maakte en ook al. En bij mijn leren tassen was het ook Julke. En nu heeft het voor ons een hele dubbele betekenis. Ja. Een hele mooie betekenis, ja. Heeft het een plek gekregen inmiddels? Ja, eigenlijk wel. Ja. Alleen zoals afgelopen kaars, ja, dus dan de tweede kaars, dan is het toch wel heftig. Ja. Maar het was haar eigen wens. Dus. Ze was? Het was haar eigen wens. Het was haar eigen wens. Ja. Het was haar eigen wens. Maar het is juist van, we hebben het een plekje kunnen geven. Kan ze het nou begrijpen? Ja, het geeft ook rust. Het geeft echt rust. Ja. Zie je het nou rust? En wij ook. Ja, ze was al 12 jaar ziek. Ze was lichamelijk en geestelijk ziek. En op een gegeven moment, als je steeds meer moet inleveren, is de volgende stap zijn rolstoel zijn. En dat is zoiets van, dat wil ik niet. Ja. Goh, dat duidt wat met een gezin. Ja. Wist ze al oma? Nee. Zou ze het willen weren? Ja, tuurlijk. Ja? Ik ben er allemaal babykleertjes te maken, maar dat is voor kraamvisite. Ja, daarom. Ja. Okay. Nou ja, goed, mijn dochter wordt 32, dus ik ga ervan uit. Ja, want als we even heen kijken. Ja, dat is van een van mijn leerlingen die... Super chic. Dat is een beetje vintage. Zij is jammer dat ze er niet is, want het was natuurlijk wel leuk geweest voor haar. Die gaat naar middeleeuwse feesten en die geven daar met ridders allerlei dingen. En dat wordt een jurk voor haar, voor dadelijk, voor aan. Ja. Hey, en dit is een soort van globale kalender. Ja, die heb ik gemaakt nu voor het nieuwe jaar. Dat de mensen weten wanneer er geen les is. Ja. Wat duidt het carnavalsgebeuren hebedig in het atelier? Helemaal niks. Helemaal niks? Nee, we gaan weg. Ja, ik ben een Limburger, maar ik hou niet van carnaval. En als er nou leerlingen zien die speciaal voor carnavalskleier te maken, dat is geen probleem? Nee, er is iemand een heel mooi pak aan het maken, een corset. Allemaal met baleinen en dat is voor een carnavalsjurk. Dus die gaat vanavond weer verder. En die is met een Engels patroon bezig en dat heeft heel wat puzzelwerk gekost om daar uit te komen. En, dat is een beetje Victoriaans of zo? Ja. Ja, en vanavond komt iemand kijken die wil vintage kleren maken. Die komt vanavond kijken, dus hoe ze het vindt. Dus het is gewoon heel divers. Het is van patronen zelf tekenen tot radarpatronen. Van babykleertjes tot jurken, tot, er is nog ene bezig die komt eigenlijk met een bankhangpak. Dus een wat? Een bankhangpak voor de zoon. Een bankhangpak? Ja, dus echt helemaal van vlies, helemaal waar je in kunt kruipen. Dus ik heb geen bankhangpak. Nee, we hebben onlangs nog een hoespyjama gehad in de hoedzending in Maasniel. Maar een bankhangpak van vlies? Ja. De zoon zei van mama, je bent alleen maar voor jezelf aan het naaien. Ik wil dat je wat voor mij maakt. En dus een heel ruim pak. Het is nogal een grote knul.
Maar die wilde eerst zo'n deken waar hij eventueel zijn voeten in kon stoppen. En helemaal dan in de bank kan kruipen. En dan hebben we gewoon een pak van ik herken het verhaal van kinderen op de bank met vliesdekentjes. Ja, dat kan inderdaad best wel serieuze vormen aannemen. Maar dat ze er dan uiteindelijk ook een pak van wil hebben. Dat moet dan wel ongeveer de koning van het bankhangen zien. Dan, ja, ik ben dus benieuwd. Ik ben dus benieuwd hoe het wordt. Wie oud is die jong? Volgens mij 22. Aha, oké. Ja. Maar bankhangen is dus een ken. Misschien werkt het wel heel hard en is bankhangen hoe zien. Ja, nee, is aan het afstuderen. Dus hij zit in zijn eindexamens en zo. Dus, en dan bankhangen, dat is dan voor hem iets wat ontspannen. Ja, bankhangen en studeren kunnen ze met elkaar combineren. Ja. Wat leuk. Ja. Maar is dat ook direct het leukste van die werk? De variatie, niet alleen in kleur, maar ook in... Ja. En gewoon zo leuk als mensen naar buiten gaan, ze hebben iets gemaakt. En zoals de groep van vanavond, dat varieert van de jongste van 27 tot dan 2 oma's. En iedereen blijft wachten. Dat meisje had voor het eerst een rok af, helemaal in de stress, vond ze spannend. En iedereen bleef zitten totdat hij klaar was en aan was. Begreep ik dat nog goed? De oma's kwamen mee? Nee. Oh. Dat zijn anderen die dan op laatst... Er zitten 2 oma's ook op laatst, op diezelfde groep. Dus ja, die bleven echt wachten tot de rok af was, elastiek erin was en ze hem aandeed. En iedereen wilde gewoon kijken hoe het geworden was. Ja, dat is toch superleuk. En het pakt zich gewoon, zo'n groep. Het zijn hele verschillende mensen, maar het pakt zich. Ik ben helemaal op die plekken. Ja. Dat zat ik vanmorgen nog te denken, want ik werk 3 dagen in loondienst. Een heel iets anders. Ik zit bij een asbestinventarisatiebureau. Ik doe daar grote projecten. En ik zat hier vanmorgen te naaien. Ik denk, ja, dat is toch leuk. Een beetje die tweede hoeskamertje is dat? Ja, dat sowieso. Ja, ik kom hier 's morgens om 8:30. En dan straks tot 3:30, 4 uur. En dan ga ik naar huis, ga koken. En dan vanavond van 7:30 tot 10. Dus, voilà. Ja. Dankjewel dat we even binnen mochten komen. Leuk, heel onverwacht.